Ja, beste Louis, je stond hier op de binnenplaats van de garage. En ik heb een afspraak met Ger Joosten, de coördinator vrijwilligerswerk van de garage. En alles wat erbij zit. En dat wordt even bijpraten door Ger Joosten. Ger, goedemorgen jong. Goedemorgen. Jong, vertel eens. Ik zeg je net, hier is veel meer. Ik heb hier laatst een communityfeest gehad met mijn kleinzoon. Ja. En de kleinzoon van mijn kleindochter van mijn broer. Dat was geweldig. En de dag beneden, nou wat is dit een geweldige locatie. En wat gebeurt hier veel met lui. Die eigenlijk dat allemaal kunnen doen. Het zijn maar weinig vaste krachten begrepen. Geen hele hoop lui die je er zo bij hebt. Nou, het is eigenlijk een stichting. Stichting De Garage. Een samenwerkingsverband tussen PSW en Rendis. PSW, zeg eens even de lui toe. Wat is PSW? Pedagogisch Sociaal Werk. Die doen mensen thuis begeleiden. Die doen mensen in hun werk begeleiden. Die doen ook mensen op locatie begeleiden. Nou, en we hebben hier een locatieverhuur. Hoe wij een dagbesteding verzorgen. Wij doen twee dingen eigenlijk als grondprincipe. We hebben mensen met een beperking, die bieden we een dagbesteding. En we hebben mensen met een achterstand op de arbeidsmarkt, die proberen we handvaten te geven om door te kunnen stromen naar een reguliere baan in de maatschappij. En dat betekent op tijd zien, dingen kennen. Verantwoordelijkheid kennen. Ja. Ook voor die mensen. Ja. En nog een voorbeeld van ons hier is onze kruidentuin. Hij is nog niet helemaal af, want de vloer moet toch, de grond moet nog bedekt worden. Maar die is met de hulp en sponsoring van de Huis- en Tuinboulevard. Okay. Ja, hebben wij die kunnen realiseren. En dat is puur eigen broek voor de koks? Eigen broek voor de koks. Hè. De aardbeien hebben we eruit geplukt, de dillen, de salie. Alles kunt ze zien dat wij eruit gebroken en dat werd in de keuken gebroekt. En nu gaan we door de tunnel? Nu gaan we door de tunnel, want nu gaan we naar het oudgedeelte. Hier, let even op de moeren. Ja. Die moeren die moeten blijven staan? Moeten allemaal blijven staan. Daar mogen ze zelfs niet aankomen. Er groeien zelfs plantjes op die in heel Europa niet voorkomen. Oh. Dus de stenen vallen een beetje droed. Dus het is echt een heel gevaarlijk gebeuren. Maar het is allemaal beschermd. Okay. Dus alles is hier beschermd. Het staat onder monumenten? Onder monumenten. Ja. Ja, dan komen we hier op die binnenplaats. Ja, die moet nog gans aangericht weer. Dit was vroeger een school, of niet? Dit was vroeger een school. Ja, dit was een jongensschool. Rechts zit de oude Blaskentoer, hoe appartementen gemaakt zijn. Ja, maar dit is één gans huis voor zich alleen, midden erin, hè? Dat durf ik niet te zeggen. Ja, dat heb ik wel eens begrepen. Dat is een leuke locatie. Ja. Hier was vroeger, we hebben de vorige week riolering gelegd nog voor de afwatering. En daar zien we nog ook fundamenten tegenkomen. Loop eens even naar die, want je wilt me gaan laten zien door. Ik neem aan dat het de toekomstige bestemming van dit gebouw. Ja, de toekomstige bestemming van dit gebouw waren 12 appartementen. En die appartementen zijn voor mensen met een rugzakje die zorg, maar niet 24 uur zorg nodig hebben. Dus ieder klaslokaal, ieder leslokaal. Het zijn drie etages? 3 etages, de zolder en 2 etages. En op ieder etage zijn 4 appartementen. En ieder leslokaal, zeg maar, eigenlijk is 1 appartement. Met een keukentje, met een slaapkamer. Wanneer zijn je broek genomen? Begin oktober willen we die in gebroek komen. Geweldig, geweldige locatie om te wonen. Ja. En dan heb je nog het. Ja, we moeten we dan zo om. Waar zitten we er nu? Ja. Nou, nu zitten we in de oude gymzaal van de school. En hier het toffe dag, dat is ook een onderdeel van Rendis, heeft die escape rooms ingebouwd. En we moeten weten bij wat kan ik hier doen? Escape rooms is eigenlijk werd meer mensen opgesloten. En die moeten door middel van opdrachten uitvinden het slot, het nummer van het slot, waardoor dat ze de deur open kunnen maken en eruit kunnen. Dus voor verenigingen? Voor verenigingen, voor bedrijven, groepen. Kunnen 32 man in één keer ontvangen, spelen. En eigenlijk moest het zo zijn, het hele spel begint in 1554, de eerste grote stadsbrand in Remun. Ja, en de tweede was in 1664, bij iedereen natuurlijk, 1554. En het goud van de stad moest verdeeld worden. Nou, er waren 4 partijen die voor dat goud vochten. Nou, dat was het gepeupel. Het gepeupel. Dat soort hier in de kroeg. Het gepeupel in de kroeg. Ja, kom je kroeg in dan, hè? Ja. Hier is het gepeupel. Hier is het gepeupel.
en het gepeupel gaat proberen om aanwijzingen te vinden. Ja. En de telkens, ja, die zodat ze weer roet kennen. En die kunnen weer roet aan. En dan krijgen ze aanwijzingen en dan kunnen ze het slot opmaken. Ja. En dan weten ze sleutel. En het tweede gebuurtje is... Het tweede gebuurtje, dat was uiteraard, in de Remuin hebben we de heksen. Ja. Ja. Dus hier zitten de heksen. Dus allemaal krijgen ze nog een mooie heksenhoop. Ja. Of een sluier. En daar moeten ze dan opzetten en dan werden ze dus hier in de Dat is al aan de Galgenberg, blijf met zin. Want het enige wat er nog enigszins een beetje uitstrolt is de Galgenberg en die kapellen. Hè? Ja, ja. Maar zoveel heksen zien er eigenlijk toch niet verbranden, Remuin. Er werd op het ogenblik nog heksenjacht gedaan, dus, dus wat dat betreft is dat niet erg. En de derde? Uiteraard was burgemeester en wethouders aan het stadsbestuur. Die zaten hier. Ja, dus die probeerden denk ook aan de flessen drank uiteraard. Hè. Ja. Die hebben hier veel, en die moeten proberen van hier te komen. Nu is het leeg, hè, het is open boven. Dus, maar normaal is het gaat donkerder natuurlijk. Hè. Maar wat het is boeten nu 35 graden. Wat me eigenlijk midveld is hier lekker koel. Ja, dat moet je wel zeggen. Ja. En als vierde, uiteraard, hè, de kerk. Hè. Dus, de kerk, ja, die kan niet ontbreken. Die kan niet ontbreken. Als ze Remuin, ja, dan hebben ze daar voor kloosters en dan hebben ze daar voor de kerk. En zeker in die tijd, 1554, ik weet niet hoeveel kloosters er toen niet in Remuin waren. Dus, maar nu, ik vat even samen. Je komt met een groepje mensen hier en je speelt een spellen en je moest door al die ruimtes her om dich daarbij uit. Nee. Iedere ruimte kunnen maximaal 8 man spelen. Ja. Dus je speelt dan tegen collega's. Oh, en tegen elkaar. werd erbij gehouden. En dat werd bijgehouden door hierboven. Oh, ja. Dan zie je 1, 2, 3, 4 staan. Ja. En dat schuift iedere keer op als ze aanwijzingen krijgen. Oh, okay. En als ze dan daar is, ja, dan is het goed, hè. Maar werd er veel gebruik van gemaakt? Er werd heel veel gebruik van gemaakt. We zitten toch iedere week redelijk vol. En het belangrijke is, er kunnen 32 man spelen. En dat is toch wel vuil voor een escape room. Normaal hebben ze 1 ruimte en hier hebben we 4 ruimtes. Dus hier kunnen we dan meerdere mensen dan tegelijk spelen. Geweldig idee. Fijn dat ze met name ook de club verkocht hebben. Want dat hebben ze goed gedaan. Want het is natuurlijk heel erg bijzonder dat er niks aan te lui. Die eigenlijk slecht in de baan kunnen komen. Op deze manier toch een baan hebben. En er ook nog naar uitkijken om 's morgens of 's middags of 's avonds naar werk te gaan. Zo'n werk doodgaan. Bedankt. Okay. Dankjewel. Ja, beste nu staan hier in vier geveltjes die een locatie moeten voorstellen van de tijd van Remuin vroeger. En dat is een spellen. Dus ik zou bijna zeggen, ik nodig u alle uit als je denkt, we hebben een groepje bijeen, we gaan een spel spelen, speel het hier. En als je toevallig toezit, ja, dan zit je toch aan de televisie en dan kijk je naar TV11. Want dan zie je zichzelf. Ik zou zeggen, tot de volgende week.